that shall he speak, and he will show you things to come. Maar wanneer die komt, de geest van de waarheid, zal hij u de weg wijzen in heel de waarheid. Want hij zal niet vanuit zichzelf spreken, maar wat hij gehoord zal hebben, zal hij spreken. En de toekomstige dingen zal hij u verkondigen. Let's have a short word of prayer. Laten we kort bidden. Father in heaven, we bow down to thee, Vader, we buigen ons voor u. acknowledging that we need the help of your Holy Spirit, En we geven toe dat wij de hulp van uw Heilige Geest nodig hebben. the third person of the Godhead, De derde persoon van de Godheid. to make us understand the scriptures, Dat wij de schrift mogen verstaan. and to give us the desire to study them and En to om- apply them. Ons de wens te geven om het ook toe te passen. Lord, that it be not me speaking, but thee, Dat het niet mijn woorden, maar uw woorden mogen zijn. and that your name be uplifted. En dat uw naam verhoogd mag worden. In Jesus' name and for his sake. In Jezus' naam. Amen. Amen. All right. So this is now, yeah. Now, so we're going to be dealing in the coming weeks about the sanctuary. In de komende weken gaan we het hebben over het heiligdom. Nowadays, as you have seen, most of the things that are spoken of in the churches are Bible stories. Veel van de dingen die nu besproken worden zijn Bijbelverhalen. But the sanctuary, line upon line, precept upon precept, was 20 years ago. Maar echt, de leer van het heiligdom werd 20 jaar geleden verkondigd. We'll ask our technical team to put the PowerPoints in the screen. Oh yeah, thank you. Okay. Notice, why is a sanctuary? Notice, the sanctuary comes from the Hebrews. Het heiligdom komt van de tijd van de Hebreeën. And you have heard that all of the Adventist doctrines are found in the sanctuary, right? En u heeft misschien eerder gehoord dat alle leerstellingen van de Adventkerk komen uit het heiligdom. That means that the same doctrines that we had, they had. Dat betekent dat dezelfde leerstellingen die wij hebben, dat de Joden die ook al hadden. Because the sanctuary tijd. comes from the Hebrews. Want het heiligdom komt van de tijd van de And Hebreeën. the doctrines that are in the sanctuary were already there, of course, in the time of the Hebrews. En zo waren die leerstellingen van het heiligdom waren er toen ook al. So the only church that is a continuation of the Hebrew church is the Seventh-day Adventist church. Daarom is de Zevende-dagse Adventisten gemeente is een voortzetting van de gemeente van de Hebreeën. Because it cherishes and believes the same doctrines that are found in the sanctuary of the Hebrews. Omdat het gebaseerd is op dezelfde leerstellingen van het heiligdom. That is the connection. Dus dat is de connectie. So we don't have new doctrines in the Dus- Seventh-day Adventist church. In die zin hebben we geen nieuwe leerstellingen. These doctrines were already there back in before the Lord came to the earth. Ze waren er al toen bij Jezus' eerste komst. All of them, Allemaal. not some of them, you know, and Niet alleen maar een aantal. no, all of them, Allemaal. including, if you go back, some are struggling with these issues of the Holy Spirit and all that, but if you go back before Jesus was born, Sommige mensen in onze tijd die struggelen met de functie van de Heilige Geest. what did the Jews believe on that matter? Maar als je teruggaat en kijkt wat de Joden geloofden daarover, And the matter is settled. dan zie je dat het heel duidelijk is. It says, the sanctuary and the investigative judgment should be clearly understood by the people of God. Het onderwerp van het heiligdom en het onderzoekend oordeel moet duidelijk verstaan worden sorry, door hoor. het volk van God. So This is you have good. to be here. So let me, We kunnen daar naast elkaar staan. so they will have to be like that. Now, but how can the people of God understand it if it is not taught in the churches? Maar hoe is het dan dat het volk van God dit kan begrijpen als het niet meer geleerd wordt The in de kerk? understanding of the sanctuary will enable you to do the will of God personally. Want het begrip van het heiligdom stelt je in staat om de wil van God persoonlijk te doen. It says, all need a knowledge for themselves of the position and work of the great high priest.
Iedereen moet voor zichzelf een kennis hebben van het werk van een hoge priester. Otherwise, it will be impossible for them to exercise faith, which is essential at this time, or to occupy, notice, to occupy the position which God desires them to fill. That's, Ja, anders zou het onmogelijk zijn voor hun om dat geloof uit te oefenen die essentieel is voor deze tijd, of om die positie te vervullen die God voor je hebt. So do you struggle to know the will of God personally when you say no and when you say yes? Was it the will of God? Ja, veel mensen vragen zich nu af van, is dat Gods wil of niet? Hoe weet ik dat nou? Maybe I said yes, but maybe it was not the will of God. Misschien heb ik wel ja gezegd, maar was het niet Gods wil? Or the way around. Of andersom. So how do you know? Hoe weet je I started nou? in sanctuary. Door de studie van het heiligdom. Because there are guidelines. Want er zijn leidraden. What is the will of God? Wat de wil van God And is. what is the mindset of God? En wat de gedachtegang van God is. You know, it's not you making an arrangement. That's What is happening? no, it doesn't. Naar de laptop. Eh? No, laptop is in it. Enter on the laptop. If not, you put the... You have to put the This- stick in your laptop. Oh, so. Oh, that's why, no? Okay. All right. No, then it has to function. Oh, yes. Yes. All right. All right. It is of the utmost importance that all should thoroughly investigate these subjects and be able to give an answer to everyone that asks them a reason for their hope that is in them. Ja, dus als je dit belangrijke onderwerp nauwkeurig onderzoekt, dan zul je iedereen een antwoord kunnen geven die je vraagt over de hoop die in je is. The correct understanding of the ministration of the heavenly sanctuary is the foundation of our faith. Het juiste begrip van de dienst in het hemels heiligdom is namelijk de basis of het fundament van ons geloof. So Satan became clever. Dus Satan werd heel erg slim. Let us not teach the foundation Weet je wat? We hebben het niet meer over het and fundament. let's We leren het replace niet the meer. foundation with Bible stories. En in plaats van over het fundament te hebben, verplaatsen we het en we doen gewoon bijbelverhaaltjes. You know, health message is a vital aspect of our faith, right? De gezondheidsboodschap is een vitaal onderdeel. But what some people have made of that? Maar wat hebben een aantal mensen daaruit gemaakt? They put the health message about the Bible and put the Bible aside. Hebben de gezondheidsboodschap tot de standaard verheven en de Bijbel aan de kant Every, gezet. every aspect of our faith is to occupy the place the Lord has given it. Ieder aspect moet die plaats krijgen die de Heer eraan gegeven heeft. Some say, you know, the end time will end with the colporteur work. Sommigen zeggen het werk wordt afgesloten met het colportagewerk. So don't worry about anything else, just do canvassing. Dus colporteren, dat moet je doen en de rest vergeten. And some say other things, Anderen zeggen andere dingen. right? So people use vital aspects of our faith and give it a place that the Lord has not given it. Dus mensen nemen vitale onderdelen en geven het een plek die God daaraan niet gegeven heeft. So country living is an important aspect of our faith. Bijvoorbeeld, het leven op het land is een belangrijk onderdeel van onze boodschap. So what they do? Dus wat doen ze? They work in a farm very hard, whole day, Dus ze werken heel hard in een boerderij. Ze En- wonen op het land, hè? and they neglect the intellectual development of their children. Maar ze laten na om het intellect van hun kinderen te vormen. And also of themselves. En van zichzelf, vanwege de drukte. When it is a harmonious development of the physical, spiritual and mental. Maar God die heeft het over een gelijkmatige
opbouw van mentaal, geestelijk en lichamelijk. Alle drie. So see that everything is to be in balance. Dus je ziet daar een balans. Alles heeft zijn plek. Now we have some books. A man may hear and acknowledge the whole truth and yet know nothing of personal piety and true experimental religion. Ja, dus iemand die kan horen en ook de hele waarheid erkennen en toch niks weten van persoonlijke vroomheid en een experimentele godsdienst. There is no sense for you and me to be at church if you and I will not do. Ja, als we alleen maar kerk spelen, maar verder dat het ons niet verandert, wat heb je er dan aan? It's a waste of time. Dan is het alleen maar tijdverlies. I'm not saying you should go home, because the Lord is the one that separates the tares from the wheat. Ja, ik zeg ook niet dat je naar huis moet gaan nu, maar But only you, God scheidt only het you onkruid en het tarwe. personally, with the Holy Ghost, know what is the case. Maar alleen u zelf weet wat uw toestand is. But if we do not do, we are wasting our time. Maar als we het niet uitleven, dan verliezen we alleen tijd. Man may explain the way of salvation to others and yet himself be a castaway. Ja, want sommigen kunnen zelfs de weg naar redding uitleggen aan anderen en toch zelf verloren gaan. You know, and many times how they answer is, you know, we are on our way there. We are fighting. Ja, we zijn op weg, we vechten, Ja. hoor je vaak. This is how they talk. Zo wordt er gesproken. Yeah, because you know. No. Let's see. Okay, this is more or less the same. We have 3 books. Actually, I would say 4, but okay, we have 3 books. We hebben 3 boeken in ieder geval. The book of nature. Het boek van de natuur. Among the hidden are those who, though ignorant of the written law, have his voice speaking to them in nature and have done the things that the law required. Ja, onder de heidenen zijn er mensen, hoewel ze onbekend zijn, onwetend zijn wat betreft de geschreven wet van God, maar die zijn stem wel in de natuur hebben horen spreken en die daardoor wel de eisen van de wet hebben vervuld, zonder het zich bewust te zijn. We have ample variety in the scriptures, We hebben voorbeelden in de schrift, not to be repeating the same Bible stories for 20 years. dat we niet dezelfde verhalen 20 jaar moeten herhalen. So what happened with our message? Wat is er met onze boodschap Why dan are we gebeurd? repeating the same and the same and the same and the same? Waarom gaan we steeds hetzelfde herhalen? What did Jesus say? Wat zei Jezus? How is the kingdom of God like? Hoe is het koninkrijk van God? It is as a house issuing things new and old. Het is als een huis die oude en nieuwe dingen heeft. New and old, that is from, right here, what's the name? Christ Object Lessons. Uit het boek, even kijken, Lessen uit het leven van alle dag in Nederland. Things new and old Dus- from the scriptures. Oude en nieuwe dingen uit de schrift. Now I tell you, Sabbath school that we have now in the church nowadays, the same Sabbath school when I was born. Een aantal lessen uit de Sabbatschool zijn hetzelfde als toen ik geboren werd. So you read the story of this person, that person, and how you can apply it in your life. That's how the Jesuits have replaced the foundation of the sanctuary. Zo door al deze dingen is het fundament van het heiligdom aan de kant gezet. So the other book is the sanctuary, Psalm 77:13. Thy way of God is in the sanctuary. Ja, het andere boek van God is het heiligdom, zoals in Psalm 77 vers 13 zegt, uw weg, o God, is in het heiligdom. So Jesus said, I am the way, the truth, and the life. Jezus zegt, ik ben de weg, de waarheid en het leven. So what is he saying in reality there? Dus wat zegt hij hier eigenlijk? Because the sanctuary is also the way of God. Want het heiligdom is de weg van God. I am the plan of salvation. Ik ben
het verlossingsplan. You get saved because of me. Je wordt alleen gered door mij. That's the statement. The other book is the Bible. Het andere boek is het geschreven woord. Search the scriptures, The Bible. for in them you think you have eternal life, and they are the which testify of me. Zoals in Johannes 5 vers 39 staat, onderzoek de schriften, want daarin denkt u dat u het eeuwige leven hebt en deze zijn het die van mij So getuigen. we have 3 books. Dus 3 boeken. These are God's 3 books. Dat zijn Gods 3 boeken. In my experience, I would say we have 4 books. In mijn ervaring hebben we 4 boeken. And it's also the fourth is also God's book, En de 4e is ook Gods boek. and that is history. En dat is de The geschiedenis. history that the Lord has laid for his people. If you will read that history, you'll be blown away. Als je de geschiedenis van God met zijn volk leest, dan ben je verbaasd. Fascinating stuff. Oh. Fascinerende dingen lees That je in daar. some of these cases and situations, it will bring you to tears. Sommige what Jesus did. situaties brengen je tot tranen toe wat Jezus heeft gedaan. So, in my understanding, the deeds of God in history is also a book. De daden van God in de geschiedenis zijn zeker ook een boek. Okay. No. Through Christ was to be fulfilled the purpose of which the tabernacle was a symbol. Door Christus zou dat het doel vervuld worden waarvan de tabernakel een symbool was. Okay. Now, why do we have a New Testament? Waarom hebben we het Nieuwe Testament? Because the Old Testament prophesied through the sanctuary about the life of Jesus and what he will do in his mission. In het Oude Testament werd ook door de tabernakel vooruitgewezen op de komst van Christus, zijn zending en wat hij zou doen. And the New Testament is the fulfillment of the prophecies of the Old Testament. En in het Nieuwe Testament heb je de vervulling van de profetieën van het Oude So Testament. some say, get rid of the Old Testament, just the New Testament. Sommigen zeggen, doe het Oude Testament weg. We hebben genoeg aan het Nieuwe. Really? Echt waar? Then you need to get rid of the prophecies that were spoken Dan moet je ook de profetieën aan de kant zetten die voorspeld waren. and keep the fulfillment of the prophecies. En dan heb je alleen maar de vervulling ervan, maar niet de voorzegging die erbij Then hoort. you can get rid of the book of Daniel and just keep the fulfillment. You know, Dan kun je het boek van Daniel wegstrepen, maar dan kun je het boek Openbaring niet begrijpen. they are linked. It's a chain. Het is een ketting die And it bij is elkaar hoort. impossible to have a sound understanding En het is onmogelijk om een goed begrip te kunnen when hebben you separate them. als je ze van elkaar scheidt. And we are to know why they cannot be separated. En we moeten begrijpen waarom ze niet gescheiden kunnen worden. Because one is the fulfillment of the other. Want één is de vervulling van de ander. Now, this is very important right here. In the future, now this is already fulfilled. This quotation is already fulfilled. En hier staat in de toekomst, maar intussen is dit al vervuld. Now, how do we know that it was already fulfilled? Hoe weten we dat het al vervuld is? History of Adventism. De geschiedenis van het Adventisme. If we don't know the history, our own history as a people, Als wij onze eigen geschiedenis niet we read weten, this quotation, oh, it's still to come. dan denken we van het moet nog komen. Right, still to come. In the future, the deception of every kind is to arise. In de toekomst komt er misleiding van ieder soort. And we want solid ground for our feet. En we hebben een ondergrond nodig voor onze voeten. The enemy will bring in false theories De vijand zal valse theorieën binnenbrengen that there is no sanctuary. dat er geen heiligdom is. When that happened. Wanneer is dat gebeurd? Remember the Living Temple book? Als je denkt aan het boek De Levende Tempel Right, that was in the van Alpha Kellogg, of Apostasy. in de alfa van de afval. The Omega of Apostasy also came with a book Ook de omega van de afval kwam ook met een boek. called Questions on Doctrine Book. En dat was Questions on Doctrine Book. het vragen over leerstellingen. Both came with a book. Allebei, beide afvalperiodes, werden gekenmerkt door een boek.
And around that time, which is 1950, En rond die tijd, in 1950, there came a guy, a man, called Desmond Ford. kwam er iemand en hij heette Desmond Ford. And he changed Adventism forever. En hij veranderde het Adventisme voor altijd. His main point, there was no sanctuary nor investigative judgment in heaven Wat going zette on. hij vooral aan de kant? Hij zegt er is geen heiligdom en er is ook geen onderzoekend oordeel. So that is past. Dus dit, wat je ziet in de toekomst, dat ligt nu intussen al in de verleden tijd. The omega of apostasy is past. De omega van de afval is voorbij. Now, you remember what Sister White says about when the omega of apostasy will come, what the destruction it will do, right? Herinnert u zich de citaten die gingen over waarin zij de omega van de afval voorzegde? That is already fulfilled. Dat stuk is al vervuld. And that time is when she says that a new organization will be established. En toen zegt ze, een nieuwe organisatie zal opgericht worden. But you don't have to look out. Maar je hoeft er hier niet naar uit te zien You don't have to look out for the new organization. voor de nieuwe The organisatie. new organization was built from within. Want de nieuwe organisatie werd van binnenuit And gebouwd. books of a new order will be written. En boeken van een andere orde zouden geschreven worden. If you don't believe that, search for Dr. Dibdal. En anders zoek je voor het stuk van Dr. Diepdal. Die schreef And see what the erover. books are about. En moet je dat maar eens lezen. These books recommend you to walk with the dead. Zij adviseren je daarin om met de doden te wandelen. And the church is selling them En de kerk verkoopt die boeken and printing them en print ze ook. Drukt ze. and advocating them. All right. This is one of the points on there will be a departure from the faith. Dus er zal dit is één van de punten waar er een afwijking zal zijn van het geloof. Now, in the Sabbath school, Stephen was talking about the seal of God, right? In de Sabbatschool hadden we het over het zegel van God. Now, question. Vraag je, Is it not a popular belief is het geen populair geloof that victory over sin is not possible? dat overwinning over zonde niet mogelijk is? All right, they have apostatized. Dat is ook afval. Because the sanctuary, the main point of the sanctuary is to uplift humanity. Want de hoofdzaak waarvoor het heiligdom was, is om het mensdom te veredelen. To the image of Jesus. In het beeld van Jezus. So the essence is that man can overcome Namelijk dat een mens kan through overwinnen. the power of the Lord his sinful nature. Door de kracht van God, dat hij zijn zondige natuur kan But if overwinnen. that is gone from the picture, Maar als dat er niet meer is, then there is a departure from the faith. is er een afwijking van het geloof. 2 Timothy 4:1, and many shall depart, and in the latter times, many shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Ja, zoals in 2 Timotheus 4 staat, dat de mensen gehoor zouden geven aan misleidende leerstellingen en aan leringen van duivels. So do you know, brethren or sisters, who believe they cannot overcome sin? Heeft u dat al eerder gehoord van broeders en zusters, dat je zonde niet kan overwinnen? That is an apostate belief. Dat is een afvallig geloof. And without knowing, probably, En misschien zonder het te beseffen, they have rejected the sanctuary. hebben ze het heiligdom aan de kant gezet. Because the sanctuary wants to project an experience in each believer. Want het heiligdom beschrijft een ervaring die moet plaatsvinden in iedere gelovige. To teach them how to overcome. Om hun te leren hoe ze moeten overwinnen. No Want niemand one that doesn't have an experience of victory over sin can ever
be a spiritual human being. Want niemand die deze ervaring aan de kant zet, kan een geestelijk mens worden. Can be a charismatic person. Kan wel een charismatisch persoon You zijn, know, nice and everything else. But not spiritual. maar niet geestelijk. Because he has rejected the essence of the teachings of the sanctuary. Want hij heeft de kern van het heiligdom verworpen. And as long as the beliefs are still up here, En zolang dat geloof nog steeds hier is, the person will remain in darkness. blijft die persoon in de duisternis. The person cannot be a spiritual individual. Hij kan niet geestelijk zijn. That's what the matter is about. Daar gaat het over. So with the Lord is serious business, you know. Met de Heer, die heeft ernstige zaken. And that's important. Why the people of God need to be taught the foundation of our faith. En daarom is het belangrijk dat het volk van God het basis, het fundament van het geloof leert. Okay. Now, Satan, the arch deceiver, hates the great truths that brings to view an atoning sacrifice, the sanctuary language, and an all-powerful mediator. Satan, de aartsmisleider, haat de grote waarheden die het verzoenende offer en een almachtige middelaar naar voren brengen. And why does he hate it? En waarom haat hij dat zo erg? Because the way was open for people, not for him. Omdat de weg open staat voor de mensen, maar niet voor hem. You see normal people sometimes exercising envy. Je ziet tussen mensen, zie je ook wel jaloezie. Then if they have, then I have. Als zij het hebben, dan moet ik het ook hebben. Satan taught the same right here. En Satan denkt hetzelfde. I made them sin, Ik heb ze tot zonde verleid. so if God wants to destroy me, he has to destroy them. Dus als God mij gaat vernietigen, dan moet hij hun ook But vernietigen. he forgot the Lord is smarter than him. Maar hij heeft vergeten dat de Heer slimmer is So dan he made a hij. way for the others and not for him. He was left to be destroyed and he knows it. Hij heeft een weg geopend voor de mensheid. So the dat ze hatred- misleid waren, maar voor Satan is geen weg The terug. hatred eats him up. Dus die haat, die eet hem op. And he invents a number of schemes to occupy our minds that they may not dwell upon the very work. Now, what are these schemes? Other things, but Yeah. not upon the very work with which we ought to be best acquainted. Ja, en zo bedenkt hij alle mogelijke verzinsels om ons bezig te houden, om ons af te leiden van het ware doel, waar we ons mee bezig zouden moeten houden. Let's see. Of course, the sanctuary is a place for worship. Het heiligdom was ook een plek van aanbidding. Okay, we have the principles of the sanctuary establishment and the Garden of Eden. But that's De for principes van het heiligdom waren al van Eden. when you read Genesis, you can make a typology Als je Genesis leest, dan heb je een typologie daar. of the outer court, holy place, and most holy place in the Garden of Eden. In Eden al, van de voorhof, het heilige en het heilige der heiligen. Okay. All right. The sanctuary was the first covenant was pitched by men, built by Moses. Ja, dus het heiligdom van het eerste verbond werd door de mens gebouwd, door Mozes. So both covenants, Je hebt twee verbonden. you have heard about, we are under the new covenant and so forth, right? Je hebt misschien wel gehoord de term, je bent onder het nieuwe verbond. Right? So the old covenant had a sanctuary on earth. Het oude verbond had een heiligdom op aarde. The new covenant has a sanctuary in heaven. Het tweede verbond heeft een hemels heiligdom. And in reality, the old covenant is not much different than the new covenant. Maar het oude en het nieuwe verbond zijn niet heel erg verschillend. Well, okay. Now let's see.
Yes, we have here the 4 Gospels. Je hebt hier de 4 evangeliën. So the Gospel according to Matthew describes Christ as a king. Matthäus beschrijft Christus als koning. The Gospel according to Mark describes the Lord as a servant. Marcus beschrijft Christus als dienstknecht. The Gospel of Luke describes the humanity of Christ. Lucas beschrijft de mensheid, de menselijkheid van And the Christus. Gospel of John describes the divinity of Christ. En Johannes evangelie heeft het over de goddelijkheid van Christus. Let's see, connection. Okay, we explained this already. Now, this is a very important aspect. Nou, dit is ook een belangrijk aspect. Now, young people, do you like music? Houden jullie van muziek? Yeah, boop, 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 boop. All right. Here we have, you have here the outer chord, Not in your home, that kind of music. right? Now, yeah, I'm saying, here you have the outer chord, Hier heb je de voorhof. here you have the altar of sacrifice, right? Hier heb je, aan de voorkant heb je het Now, brandofferaltaar. according to this picture, you have that the altar of sacrifice is like around the loins, so the belly, the lower part of the belly. Ja, hier wordt het voorgesteld als onder het midden van Jezus, zo bij zijn heupen. Now, you will see that the holy place then occupies more or less the chest part of Het the body. heilige in dit gedeelte hè, van Jezus. And the most holy place is where the mind is. En heilige der heiligen waar het brein zit, helemaal That's- bovenaan. That's why we need to overcome our unholy appetite for unholy music. Daarom moeten we onze lust qua muziek, voor verkeerde soort muziek, I understand that moet drums, dat opgegeven worden. drums makes, little bit drums, right? Een beetje drum, ja. Not so much. Niet zoveel, It's still wrong. maar toch. It appeals to the senses strongly. Het voedt de lichamelijke kant. And then you will replace the music that you used to hear En dan neem je de muziek die je normaal luisterde. for a song. The commandments of the Lord are perfect, renewing the soul. For a song like that. En dan ga je zulke liederen in plaats daarvan zingen. Then, when you make the contrast, when you make the contrast, say, "Oh Lord, what music is this?" En als je het contrast ziet, is dat heel veel. But the Lord helped you change your appetite from meat to vegetables. Maar de Heer heeft ook je eetlust veranderd om groenten op prijs te kunnen stellen en niet vlees. McDonald's. Geen McDonald's meer. In plaats van McDonald's. Ja. Ja, in plaats van. The commandments of the Lord are perfect, renewing the soul. When I had to switch music, Toen I ik, said, Lord. toen ik moest veranderen van muziek, you gotta help me here. toen zei ik echt, Heer, u moet me helpen. Because, it doesn't appeal to the flesh. Want het is niet hetzelfde appel op het vlees. But now I love it. Maar nu hou ik van deze muziek. Now, music Muziek transforms the mind. verandert je denken. Movies, for example. Do you like movies? Jullie houden van film? Nowadays society nowadays likes movies with adrenaline. With cars or with weapons and wars and all this type of stuff. Ja, films met adrenaline erin, hè, waar je een beetje wat spanning in zit. Now, Actie, spanning, horror. correct. That is correct. All these horrible movies. But what people don't realize Maar wat mensen zich niet bewust zijn, is that Satan is dat Satan takes the throne de troon and neemt. he will shape your mind while you watch or listen what he wants you to listen or to watch. Dat hij je verstand, je gedachten beïnvloedt als je naar zulke dingen kijkt en luistert. You say, okay, notice, take this in love. Inexperienced people say, nah, but movies would change your character.
onervaren mensen zeggen, nee, kom op zeg, dat gaat toch niet zomaar mijn karakter veranderen. will make you more aggressive, Toch wel. will make you more insensible towards the feelings and sufferings of other people. Het maakt je ongevoeliger. And it makes you behold the transgression of the Ten Commandments. It makes you behold death and destruction. En ook dat je dingen ziet die tegen de 10 geboden ingaan. Bijvoorbeeld, gij zult niet doden. Maar in zulke films komt dat wel voor. Je gaat het ervaren als normaal. So it brings you Het gaat er. Ja? it brings you in a field with familiarity with sin. Je wordt ongevoeliger voor, want je gaat het heel normaal vinden, de zonde. Right? So whether it is music or movies, that all takes place right here. Muziek, maar ook films, dat gebeurt allemaal daar. Okay, now this morning the Sabbath school was about the seal of God. Where? Vanmorgen ging het over het zegel van God. Waar komt dat? In the leg, right? Op je been, toch? No, Wow. right here. Ja, op je voorhoofd. Waarom? Movies of the world and music of the world De will muziek en films van de wereld keep you and make sure that you have the mark of the beast. zullen ervoor zorgen dat je eindigt met het merkteken van het beest. No one Niemand will get the seal of God krijgt het zegel van God, while watching terwijl ze kijken and listening en luisteren to worldly stuff. naar deze wereldse dingen. If you hope in vain. Als je hoopt daarop, is je hoop zonder fundament. You know, I watch it today and tomorrow I get rid of it. Oh, weet je, ik ga het vandaag kijken en morgen dan doe ik het misschien. You know, aan de kant. it's not that bad. You know, Het is toch niet zo erg? there's only one part of the movie is bad, but the rest is good. De rest, het is maar één stukje eigenlijk fout. De You know- rest is goed. And we try to make in between arrangements. En we proberen een tussenweg te vinden. But Jesus says, Maar Jezus zegt, if thy right eye is occasion for thee to fall, als je rechteroog je tot zonde verleidt, pluck it out. pluk het eruit. It's hard, right? Dat is een harde uitspraak, niet waar? Okay, what else? Wat nog? Do you live in the city? Wonen we in de stad? What do you behold? Waar kijk je naar? Right? So all that is a battle for your mind. Al die dingen zorgen voor een strijd in je gedachten. It's a battle for your geest. mind. You know, what are these programs called novelas? Ja, al die van die novelles, series. Yeah, whatever they are called. Reina del They Sur. teach. They teach the transgression of the Ten Commandments. They teach evils of mice. They teach ghosts. They teach ze everything leren under the dat je- sun that opposes God. Ze leren je tegen de 10 geboden dat roddel oké is, wat er gebeurt enzovoort. Ze laten het zien. So don't worry, if it is not fiction, it's still wrong. Dus ook al is het geen fictie, toch is het verkeerd. All right. Now, do you like McDonald's? Houdt u van McDonald's? Food, because notice here, Voedsel. what know ye not that your body, Wat weet u niet dat uw lichaam your body is temple of the Holy een Ghost. tempel van de Heilige Geest So is? food is also a battle for your mind. Dus voedsel is ook iets wat je geest gaat beïnvloeden. And Daniel purposed in his heart not to defile himself with the king's meat. En Daniel nam Nor zich his voor wine. in zijn hart om zich niet te laten verontreinigen door het vlees van de tafel van de koning, nog zijn wijn. Now, that was literal Babylon, right? Dat was letterlijk Babylon. So literal toch? Babylon offered a specific food. Zij serveerden specifiek voedsel. Now, spiritual Babylon, which is the papacy, will Geestelijk. offer also food. Geestelijk Babylon, het pausdom, geeft hetzelfde. Food that will defile your mind and your spirituality. Voedsel die je verontreinigt en die je geest aantast. So, then we apply the proverb again. All roads lead to Rome.
Alle wegen leiden naar Rome. Is Not er only een politics gesprek, and all these wars is een taking place. gezegde. No, not only that. Not only the movies, you know, because you come from Hollywood, right? Niet alleen van de films van Hollywood. Also the food that you buy from the store right here. Maar ook wat je hier in de winkel koopt, komt daar vandaan. And all your schools that you go to for worldly degrees also come from Rome. En ook de scholen met diploma's, zoals ze het nu doen, komt van Rome. If you study the history on the educational aspect, you'll be blown away. Als je de geschiedenis leest van de scholen en hoe het kwam dat je dit systeem van diploma's enzovoort, waar dat vandaan komt, dan weet je niet wat je ziet. What else defiles the mind, which is the most holy place of your body? Wat verontreinigt nog meer je denken, wat het allerheiligste moet zijn in het heiligdom? Your clothes. Je kleding, Amen. Your clothes. je kleding. Especially if you're a lady. Also if you're a man, of course. Voor mannen en vrouwen geldt dat. You defile the minds of others. Dan verontreinig je ook het denken van anderen die naar jou kijken. Sister Als je White says, onfatsoenlijk kleedt. messages to young people in that book. In het boek Boodschappen aan jonge mensen. How you clothe is how you are. Hoe je je kleedt, zo ben je. Interesting, right? Interessant. So notice very carefully. These things need to be taught in churches. Why do we have Deze clothing problems dingen in churches? moeten we leren. Waarom hebben we problemen daarmee in de gemeente? Because it's always about this, about the story of Isaiah and David and how you can apply it in your life. That's always. What clothes are wrong then? What clothes are wrong? Well, that's not so hard nowadays to say. Dat is niet zo moeilijk. No. Okay, we can give a few examples later after the De huid blootstelt. nee, die Tight. huid blootstelt en niet ademhaalt. En ook de vormen. yeah, Hij beschermt short kleding and tight is not good. It's of the world, or better yet, from Babylon. Ja. Als eventjes gewoon kort samengevat, als je je op zo'n manier kleedt dat je je vormen helemaal prijsgeeft, zal ik maar zeggen, van je lichaam, dan leg je gedachten in anderen die niet rein zijn. Amen. Now, why do we have clothing problems in churches? En waar komt die problematiek vandaan? Is it, well, we have clothing problems in churches, we have diet problems We in hebben churches, dieetproblemen, we hebben kledingproblemen in de gemeente, we have music problems we in hebben churches. muziekproblemen in de gemeente. Movies. Novelas. Movies also in the churches? Yes. Problem Yes, movies, yes. definitely. They put movies for the young Films. people to watch. Oh Lord. Yeah. We need the message of Elijah nowadays. Yes. De Elijah boodschap spoke against the apostasy of his time. van Elia heb je nodig. Hij sprak tegen al deze dingen in zijn tijd. Do not keep quiet. If you go to these churches, which I would not advise, but if you go to these churches, you cannot keep quiet and also you cannot remain in them. Ja, als je die dingen in de gemeente meemaakt, dan moet je er iets van zeggen. Je kunt dat niet zo laten. En als je daarin blijft, dan word je op een gegeven moment meegesleept als je niet uitkijkt. All right. So we have these problems in churches. Deze problemen zijn er. All these things come, of course, are also in the foundation of our faith, which Ze is zijn- the sanctuary, Het zijn allemaal dingen die je in het heiligdom terugvindt. but it has been replaced with lighter things. Maar het is door lichtere kost vervangen. All right. Can Now, I just say one thing yeah, on the clothing? yeah, maybe. Als je eventjes over kleding, misschien dat we in een latere fase daar nog inkomen van het heiligdom, dan zie je ook dat voor de priesters en zo waren hele specifieke kleren waren beschreven. En Ja. dus je ziet daar dat God echt heel veel oog had voor detail, ook in de kleding. En wat het moest uitdrukken. Want een kleding is een uitdrukking van wie je bent, waar je voor staat. En dat zie je ook terug in diepere studie als we het puur over kleding gaan hebben in het heiligdom.
Okay. Now, another reflection for the sanctuary is the cross here. You see that the plan of salvation has also a cross form. Ja, je ziet dat in de last picture. Ja, je ziet ook dat het kruis vind je in het heiligdom van hoe de dingen waren georganiseerd. So, what is supposed to be in your mind and my mind? Dus wat zouden we als kernpunt daarin moeten onthouden? The Ten Commandments. De 10 geboden. So the church needs to be the agency De gemeente moet dus het werktuig zijn that will teach the people how to keep the Ten Commandments in their minds. die de mensen leert hoe zij de 10 geboden kunnen houden, ook hier. Okay. Now, let's see. Je moet leven naar de 10 geboden. Leven naar de 10 geboden, ja. Maar ja, dat gaat veel verder dan alleen, als je hebt, je mag niet echt breken bijvoorbeeld. Maar Jezus zegt, als je al kijkt naar een vrouw met lust, dan ben je al te ver gegaan. En daarom gaan die principes veel dieper dan wat je zo op het eerste oog zou zien. Je mag toch wel zeggen, wat een leuk meisje. Een leuk meisje, ja, maar in de zin van Seksuele karakter. Gedachten. ja, gedachten. Ja. Ja, niet van, oh, ze is mooi. Nee, niet dat. Right. Okay. Now we have the gate of the sanctuary. Je hebt de poort, de deur van het heiligdom. There are very powerful details. En er zijn hele belangrijke details daarin. The size and the measurements and De maten, the materials and the colors. de materialen, de kleuren. Hebben of- allemaal betekenis. If you remember, the Lord gave wisdom to a few men to build the sanctuary. God die gaf speciale wijsheid aan bepaalde mensen in het Oude And Testament these om dit te names maken. had a meaning. En ook deze namen hadden een betekenis. Bezaleel, in the shadow protection of God. Bezaleel betekent in de schaduw of onder de bescherming van God. Uri, my light, my fire. Uri, mijn licht, mijn vuur. Hur, liberty, or witness. Hur betekende vrijheid, een getuige. Judah, the praise of the Lord and confession. Juda betekent de prijs, prijs aan God, maar ook belijdenis. Okay, here we have a few more. Hier hebben we nog een paar die het heiligdom bouwden. Of course, in a sermon you do get everything. In een preek kunnen we niet alles bekijken. Now, Exodus 27:18. In Exodus 27 vers 18. The length of the cord shall be 100 cubits, and the breadth 50 everywhere, and the height 5 cubits of fine twined linen, and their sockets of brass. Je ziet de lengte van de voorhof moet 100 L zijn, de breedte 50 en nog eens 50 en de hoogte 5 L van dubbeldraads fijn linnen. De bijbehorende voetstukken moeten van koper zijn. Why sockets of brass? Waarom voetstukken van koper? Why not of gold or silver? Waarom geen goud of zilver? And why those measurements? En waarom zijn deze maten gegeven? Now this is a plain drawing of the measurements and everything. Dit is een tekening met de maten. Now, of course, you notice here that it has is by 30 cubits every side. Je hebt aan beide kanten heb je 30 cubits. Okay. Let's see. This is also, of course, we have here 120 cubits. Je hebt hier 120, Also 120 cubits on this side. 120 And then we have 50 cubits en 50 hier, plus 10 cubits of pillars. plus 10. So the hangings were 50 plus the pillars was a total of 60 cubits. Dus in totaal 60 cubits. The same on the other side. En 60 daar. So 120, 120, 120, 120, 60, 60 60. en 60. So it tells
the total measurement for the hangings Dus de totale maten voor deze gordijnen and the measurements of pillars. en van de pilaren. Okay. Now, here we have 100 cubits for hangings, En dan had je aan deze kant 100 cubits. Dat is voor de white for cloth. the hangings, Voor dat witte doek, voor het linnen. and 20 cubits for the pillars, En 20 cubits voor de pilaren. for a total of 120 cubits. 120. Now, all these numbers have symbolism in the book of Revelation. Al die getallen die je hier vindt, die symboliek kom je terug in Openbaring. What Kom je else? weer tegen. This is the wait a minute. This is the west. Let's see. This is the south. No, it's the south, north. Yes. You see here, this is west. Yeah, this is west. North, south, east. East. Oh yeah, I thought that was an M. No, No, but this is east. east. Ja, West, south, north. south is there. Yeah, south is right here. Ja. Zuiden, westen zie je hier, noorden en dan het oosten is waar je binnenkomt. The tabernacle of Moses was in position with the sun. De tabernakel van Mozes was volgens de zon. So, at certain times in a year, Dus op bepaalde tijden in het jaar the shadow will fall right under the altar of sacrifice. zou de schaduw vallen precies op het brandofferaltaar. Foreshadowing the shadow that came upon the world when Jesus was crucified. En wat liet zien dat er ook een schaduw zou vallen over de wereld als Christus gekruisigd zou worden. Want we zien dat terug in het Nieuwe Testament. Very important. Now, you also see that the majority of color here is white. Je ziet ook dat de merendeel van de kleuren wit was. Why? Waarom wit? Now, what were the colors here? Who did? Is righteousness, correct? Het is gerechtigheid, He wants, reinheid. of course, that shows the intention that the Lord has to clothe the sinner with His righteousness. Dat is de bedoeling die God heeft om iedere zondaar te bekleden met zijn gerechtigheid. Hier kun je wit worden, hier Or kun we je can rein also worden. express it in this way. That shows how much is His desire for you to imitate Him. Je kunt hierin ook zien hoe groot de wens van God is dat je hem, dat je wordt zoals hij. That is how He karakter. thinks. Ja. And how He does the things, shows what intentions He has. Het laat zien wat hij van plan is. So the Lord wants a church Dus de Heer wil een gemeente that is having victory over sin, that can be clothed with His righteousness. die overwinning behaalt over de zonde en bekleed kunnen worden met zijn gerechtigheid. That's the intention. Now, okay, that's the measurements for a corner and Hier heb je de pillars. maten van de hoeken. okay. Now, the height, De hoogte 5 cubits, was 5 kubit. which roughly was taller than a man, a grown-up man. En dat is in ieder geval iets hoger dan een mens. Je hebt daar in verhouding een mens, daar op het plaatje. So, right. Dus je kunt zien dat het ietsje hoger was dan dat. Now, sometimes in a year, Soms, in een jaar, especially when you will see the high priest going in the most holy place, als je de hoge priester in het heilige der heiligen zag gaan, you will, of course, the tent was a little bit higher than the 5 cubits, de tent zelf was ook iets hoger dan van de voorhof. and they could see the reflection of God from outside. En de reflectie van God, het licht van God, konden ze van buitenaf zien. As they walked through the day, Als ze liepen daar. doing their duties and activities, Terwijl ze met hun activiteiten, met hun dingen bezig waren, met they hun will werk. see the visible glory of the Shekinah reflecting.
Dan konden ze het reflecterende licht van God konden ze daarboven zien. That's amazing. Ja, That is amazing. de heerlijkheid Yes. van God. That means that the curtains that were said that they were like see-through curtains. See what? See-through. See Where- through? Dat ik aan het door. Where could you see through? No, you could not see through the curtains. But the tent that had the holy and the most holy had several roofs of materials. And that was a little bit higher than this measurement right here. Was just a little bit higher. Yeah, I understand that piece you want to say, but as you said that they could have seen when the Over it. They could see. It was over it. they could have seen when the shadow of Christ, like the Holy Spirit, came to. That's why I'm asking. Was it the cloth like kind of see-through? No. No, No? if you have No. a Okay, that's tent, what I if you want. have a tent and there's light in I this mean, the tent. stuff was thick. It was a Yeah. thicker stuff. Ja. Yeah. But if En het had meerdere lagen. Yeah, yeah, that but was- yeah. if you're in a tent and you put light in it, then you also can see. Yeah, die mensen wilden Yeah, het. you Okay, get okay. something of the light. Yeah. Now, that's why the Jews had reason to think De and to Joden believe hadden reden om te zien en te geloven that they will never be rejected. dat ze nooit verworpen zouden worden. Because they had God the Father and the Son right there among them. Want ze hadden de aanwezigheid, de zichtbare aanwezigheid van God, hadden ze midden onder zich. You know, and all the miracles with the 7 last plagues and the splitting of the sea and all that. En with the 10 plagues of Egypt. Yes. Eh, Yeah, sorry, 10 ja, plagues. met de plagen van Egypte, wat ze hadden meegemaakt, het openen van de Rode Zee. Ze hadden zoveel wonderen meegemaakt. We didn't have these things. Wij hebben dat niet meegemaakt. Okay, we have those things as a witness. We hebben dat als getuigenis geschreven. But those things didn't happen to the Seventh-day Adventist Church. Maar dat is niet wat er gebeurde met de Zevendagsadventistische gemeente. And that's why the Jews believed as they believed. En daarom geloofden de Joden zoals ze geloofden. Hè? Ze hadden de aanwezigheid van God bij zich. But the Lord didn't spare them. Maar toch werden ze door God niet gespaard. So will He to us? Zal Hij ons dan sparen als wij verkeerd doen? No, No. no, He will not. Nee, ook al is zijn zichtbare aanwezigheid daar. Now, you remember the Ark of the Covenant? Herinnert zich de Ark des Verbonds. That was a holy artifact. Dat was een heilige kist, zouden wij zeggen. Een heilige attribuut. The Lord God Himself dwelt in it. God was daar met zijn aanwezigheid. He will talk through to the high priest. En hij sprak daar met de hoge priester. They had the Urim and the Thummim. Met de Urim en de Thummim, die 2 stenen, weet je nog? That was direct access to God. Dat was direct, hadden ze daar toegang tot God zelf. We don't have that. Wij hebben dat niet in die zin. Okay, we can pray directly to God, We kunnen wel direct tot God bidden. but we don't have the privileges that they had. Maar we hebben niet diezelfde voorrechten in die zin. And the Lord rejected them. En toch heeft de Heer hen verworpen. So don't think that whatever happens, the Lord is going to spare the Seventh-day Adventist Church. It's not going to happen. Dus het is niet van, ondanks alles zal God zijn volk sparen. Dat deed hij niet bij de Joden, hoewel ze in zekere zin meer voorrechten hadden dan wij. Okay. This is how the gate was made. Dit is hoe de poort was gemaakt. We will not go into that now We gaan daar nu niet in, want for the sake of time. vanwege de tijd. But nevertheless, there are wonderful truths in the sanctuary, Maar er zijn prachtige waarheden in het heiligdom. and they have all practical applications for our En characters. ze hebben allemaal praktische toepassing voor ons karakter. Okay, so it's nice to hear, Dus het is belangrijk om dit te studeren. but once you go back home, Als jullie terug naar huis gaan, the decision is yours. is de keuze aan ons. Will you do what the Lord says? Wilt u doen wat de Heer van je vraagt? Will you deny your ideas? En je eigen ideeën
verloochenen. your mindset Je eigen mindset, je eigen denken. for what God says. Voor datgene wat God zegt. That is the battle for the mind. Dat is de strijd om de geest, om Let's pray. ons verstand. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you, Lord, for allowing us to study the foundation of our faith. wij danken u, Heer, dat wij het fundament mochten studeren van ons geloof. Lord, faith that you have given us from the scriptures. Geloof die u ons hebt gegeven door de schrift. That we are not a people, Lord, drifted to and from. Dat we geen volk zijn die heen en weer geslingerd wordt. You have given us a solid rock, Want u heeft ons een sterke rots gegeven. a solid foundation to stand on. Een sterk fundament om op te staan. Father, we ask you that you help us apply these truths personally. Heer, help ons dat we deze waarheden persoonlijk mogen toepassen. That you help us understand the importance of them. Dat we het belang daarvan mogen zien. And that you give us the precious desire En dat u ons dat verlangen mag schenken. to follow thee Om u te volgen. and to give ourselves to thee. En onszelf aan u te geven. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. Amen.